Mijn naam is Laurens Vliegen. Ik ben in 2017 begonnen met de opleiding tot International Mountain Leader. En als onderdeel daarvan heb ik stage gelopen bij 360 Explore tijdens een wintertrektocht door de Vanoise. Aangekomen bij de eerste hut, Refuge de la Leste. Het was behoorlijk zwaar. Van die kolossen om je heen. 'S'avonds hebben de gidsen met wie nog zin had een avondwandeling gemaakt met hoofdlampen op. En toen we terugkwamen bij de hut hadden we nog net een sprankje telefoonbereik waarmee we de foto's van dit avontuur naar huis konden sturen. Fotootjes versturen je. Maar ja, dat gaat helaas niet voor mijn leden. Ja, ik kan je nou wel zeggen, als je op deze manier examen doet straks, dan zijn de kansen heel goed. Dat is een mooi compliment. Dankjewel. Ja. En we gaan nog een vreselijk interessante week tegemoet. Goed. We gaan hier over dit bandje. We dalen af naar 2400 meter ongeveer, naar de bunker waar we gisteren ook even stilgestaan hebben. Waar Peter toen nog heel fijn een spoor voor ons heeft aangelegd. En vanaf daar dalen we af naar het dal, die kant op. Dan gaan we eigenlijk achter het ruggetje langs wat we hier heel mooi voor ons uit zien steken. Richting de Refuge de Fermat. We zijn nu over een asfaltweg aan het lopen, wat uiteraard niet te zien is. En hier stonden vroeger ook huisjes. En daarboven zijn een paar mooie pieken. We zijn ongeveer halverwege de stijging en ze hebben nog een stukje gedaan. Toen we aankwamen bij de hut hebben we ons opgewarmd bij de kachel en klaargemaakt voor de volgende dag. De volgende dag stond er namelijk een dagtocht op het programma naar ruim 3300 meter. Ons eerste echte topje, 3 schitterende zonnige dagen gehad. En vandaag vanaf het topje zien we daar de Mont Blanc. Nou, vandaag voor het eerst in mijn leven boven de 3000 meter geweest. Op sneeuwschoenen. En ik moet zeggen dat het aardig imposant is als je boven staat. En je bijzonder nietig voelt, zeg maar, rondom al die enorme punten om je heen. Helemaal op summithoogte, dat dorst ik dan net even niet. Daar was het richeltje net even te smal voor. Maar een paar meter eronder, dat gaf voor mij al voldoende genoegdoening. Dus nee, het is fantastisch. Nog los van de stilte en alles wat je om je heen ziet. Heel bijzonder. Het plan was om nog een extra nacht in deze hut te blijven, maar in verband met de slechte weersvoorspelling hebben we besloten om verder te trekken naar de volgende hut. We zijn het weerbericht aan het opzoeken voor de komende dagen. En specifiek de hoeveelheid sneeuw die we gaan krijgen. Maar dan gaan we vandaag in één keer naar de volgende berghut, in plaats van nog een dagtocht hier. Vanaf daar zijn we iets flexibeler. We kunnen daar nog een dagtocht maken, mocht het toch goed gaan met z'n kaarten en afstanden. En anders zijn we met 2,5 uur lopen en valt het in. Toen we onderweg waren naar de laatste hut begon het steeds harder te waaien uit het noorden. Het begon te sneeuwen en het zicht werd steeds slechter. Oh ja, en ik was ook nog jarig. Nou, ik ben vandaag 32 geworden. En als cadeautje aan mezelf heb ik vanochtend een halve meter sneeuw weg staan scheppen voor het toilet. Dat was de eerste keer in 32 jaar. Meestal schijnt de zon in Nederland, maar lekker man, fantastisch. Ik ben er helemaal klaar mee. Gestoken kies, 0 uur slaap, nog een meter sneeuw om bij de pleet te komen als je moet piezen. Ik heb het helemaal gehad met die berg. Ik ben er echt helemaal klaar mee. En die chocomel is ook niet te zuipen. Ja, heerlijk! Goed positief. Maar voor de rest is het wel leuk. Iedereen klaar voor vertrek? Tijdens de laatste dag gold er stoeve 3. Daarom hebben Peter en ik een sneeuwdektest gegraven om te beoordelen of de afdaling naar Val d'Isère veilig was. Wat is aan de hand, Roger?
wordt lachen, jongen. Weer voor mannen. Dat wordt lachen, Kai, jongen. Kom op. Dat wordt kei lachen. Nou moet ik... Nou ja, keurig. Ik zeg, hou het niet tegen. We zijn zojuist weer in de bewoonde wereld aangekomen. En we hebben nu nog 3 kilometer te lopen naar Val d'Isère. En dan gaan we lekker een bakje koffie drinken. Nou, zoals jullie hebben kunnen zien was het een fantastische week met een gezellige groep mensen in een prachtig gebied en hele gevarieerde omstandigheden.